Excellentie, voordat u plaatsneemt, willen wij u verzoeken samen met ons het volkslied te zingen, voorafgegaan door het openingsgebed, waarvoor we de directeur van het Surinaams Bijbelgenootschap uitnodigen. Goedenavond, ook van mijn zijde. Als we allen eerbiedig zijn, laat ons bidden. Hemelse Vader, Heilige God, wij zeggen u dank dat wij hier mogen zijn in uw naam. We zeggen u dank dat wij hier vergaderd mogen zijn rondom uw woord. Uw woord dat u ons heeft meegegeven als leidraad voor ons leven. Waar wij elke dag uit mogen putten, nieuwe kracht, nieuwe ideeën, maar meer nog ook onze wijsheid en kennis eruit mogen halen. Vader, wij vragen u dat u deze avond in uw machtige hand neemt. Dat u ons een gezegende tijd geeft. Maar meer nog, Vader, vragen we u dat dit woord dat vandaag gepresenteerd wordt aan de Surinaamse gemeenschap, dat het zijn weg mag vinden naar de vele gezinnen, naar de huizen, Heer, naar de gebieden waar uw woord nog niet gehoord is. We vragen dat het levens mag veranderen, dat het gemeenschappen mag veranderen en dat het ons land Suriname mag veranderen. Heer, wij bidden vandaag ook bijzonder voor ons land Suriname. Wij leggen het in uw handen en bidden u, Vader, zoals wij zingen, Gado Dewi Visimang, dat u daadwerkelijk de eerste plaats krijgt. En dat u ons leidt, o Vader, in deze moeilijke situatie naar een horizon, naar een toekomst die ons, uw land, een nieuwe hoop geeft en natuurlijk een nieuwe toekomst. We zeggen u dank, Vader, dat we vandaag hier mogen zijn. Zegen alles wat er gaat gebeuren. En wij zeggen u dank in Jezus' naam. Amen. President van de Republiek Suriname, Excellentie, de heer Chandrika Persat Santokhi, minister van Economische Zaken, Ondernemerschap, Technologische Innovatie, mevrouw Saskia Walden, hoofd religieuze aangelegenheden van het ministerie van Binnenlandse Zaken, heer Stanley Suropawiro, en de directeur
beroepsonderwijs van het ministerie van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur, mevrouw Gracia Ormskerk. Aanwezige kerkelijke leiders, christelijke leiders, bestuur van het Surinaams Bijbelgenootschap, directeur van het Nederlands Bijbelgenootschap, Dr. Riewert Buitenwerf, de heer Paul Dot Jr. van het Nederlands Bijbelgenootschap, genodigden, geachte aanwezigen, dames en heren, goedenavond. Mede namens de Stichting Surinaams Bijbelgenootschap heet ik u van harte welkom bij de presentatie en inwijding van de nieuwe Bijbelvertaling 2021, oftewel de NBV 21, de nieuwe Bijbel voor de 21ste eeuw in de Nederlandse taal. Ik ben Clyde Cambridge, nogmaals welkom. Wij zijn heel erg blij om dit grote moment met elkaar mee te maken. Ik wil uw aandacht vragen voor de volgende handeling. We willen de officiële intrede van het woord, de officiële intrede van deze nieuwe Bijbelvertaling. En dat wordt binnengebracht door zuster Cherise van Axel. Uw aandacht. Dankjewel, Cheris, dat je het woord hebt binnengebracht. We willen direct de eerste schriftlezing uit deze Bijbelvertaling doen. En de eerste schriftlezing, trouwens, alle schriftlezingen die u vanavond zult horen, komen uit deze nieuwe Bijbelvertaling. En 2021, hè? En wij willen uitnodigen voor de eerste schriftlezing zuster Ruth Susanti van het Surinaams Bijbelgenootschap. En ze leest ons voor Psalm 23. Goedenavond. De eerste schriftlezing, Psalm 23, een psalm van David. De Heer is mijn herder. Het ontbreekt mij aan niets. Hij laat mij rusten in groene velden en voert mij naar vredig water. Hij geeft mij nieuwe kracht en leidt mij langs veilige paden tot eer van zijn naam. Al gaat mijn weg door een donker dal, ik vrees geen gevaar, want u bent bij mij. Uw stok en uw staf, zij geven mij moed. U nodigt mij aan tafel voor het oog van de vijand. U zalft mijn hoofd met olie, mijn beker vloeit over. Geluk en genade volgen mij alle dagen van mijn leven. Ik verblijd mij in het huis van de Heer tot in lengte
vandaag. Amen. Dank u wel, zuster Ruth Susanti. Dat is de eerste schriftlezing uit deze nieuwe Bijbelvertaling. We zijn hier bij elkaar om dit geweldig moment mee te maken van inwijding en officiële presentatie, tevens in gebruikname van deze nieuwe vertaling hier in Suriname. En we zijn God dankbaar, want het is heel veel werk om een Bijbelvertaling neer te zetten. Het is jaren werk. Heel veel geld, heel veel energie, heel veel zweten, heel veel problemen. Maar God heeft het allemaal geleid. Aan hem op de eerste plaats de eer. En dat willen wij ook aan hem geven, die grani. Laat ons met elkaar gaan samen zingen. Onder leiding van de Anitri House Band en pastor Philomeen Ricketts. Ja, mag niet vergeten, Mangal. Philomeen Mangal. Goedenavond. We zullen samen zingen lied 1 op uw blad. Wij zijn hier gekomen met lofzang in het hart. willen wij dank brengen aan de Eeuwige. En wilt u samen met ons zingen, lied nummer 2 op uw blad. Breng dank aan de Eeuwige.
Breng dank aan de eeuwige. Breng dank aan de heilige. Breng dank aan onze Vader die ons Jezus zond. En we hebben Gods woord en we willen ook op deze belofte, ook met deze nieuwe vertaling, gaan staan op de belofte van onze Heer en God. Lied nummer 3 op uw liederenblad. Gi Grantangi.
Amen. voor wat Hij voor ons doet. En ook dit, wat Hij voor ons heeft gedaan in deze nieuwe vertaling. We willen een tweede schriftlezing doen uit deze nieuwe Bijbel. En dat zal komen uit het boek Klaagliederen.
We lezen uit hoofdstuk 3, de versen 22 tot en met 23. En Ruth Susanti zal ons voorlezen. De Heer bewijst zijn liefde. We zijn nog in leven. Zijn ontferming kent geen einde. Elke morgen schenkt Hij nieuwe weldaden. Veelvuldig blijkt uw trouw. Natuurlijk op een, dankjewel Ruth. Natuurlijk op een moment als deze zullen toespraken niet ontbreken. Want het een en ander is gebeurd, maar het een en ander moet ook worden uitgelegd. Een nieuwe Bijbelvertaling, dat doe je niet zomaar, dat heb je niet zomaar. En misschien mag ik dit zeggen, we hebben het protocol aan het begin van de dienst, aan het begin van de plechtigheid, reeds doorgenomen en alle hoogwaardigheidsbekleders en kerkelijke autoriteiten welkom geheten. Dus de sprekers die hierna komen zullen niet weer door het protocol gaan. Hopelijk kunt u daar met ons mee voelen en begrip voor hebben. Mag ik uitnodigen als eerste spreker vandaag de voorzitter van het Surinaams Bijbelgenootschap, broeder Patrick Tang. Mag ik u uitnodigen? Dank u wel. Geachte aanwezigen, en in het bijzonder natuurlijk zijn excellentie de president van Suriname. Ik sta hier vandaag als voorzitter van het Surinaams Bijbelgenootschap. Maar eigenlijk sta ik hier namens een geweldig team van bestuursleden. Zij zitten hier in de zaal en samen als team zitten wij in het bestuur van het Surinaams Bijbelgenootschap. En we zijn kritisch, we zijn eensgezind, maar bovenal, we zijn allemaal van verschillende denominaties. Verschillende kerken, verschillende gemeenten. Echt interkerkelijk. Hoe verschillend we zijn, zijn we toch samen één. En dat is wel heel mooi om dat mee te maken. En zo te ervaren in het bestuur. We zijn dus een interkerkelijk gezelschap. Maar samen met het personeel, de directie en heel veel vrijwilligers vormen wij een SBG-familie. En daar zijn we trots op. Vandaag zijn we hier bij elkaar omdat het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap, oftewel NBG, in 2021 de nieuwe Bijbelvertaling 2021 heeft uitgegeven. Ze hebben een mooie, vooruitstrevende, maar ook verwachtingsvolle slagzin bedacht. Namelijk de nieuwe Bijbel voor de 21ste eeuw. Als we vandaag de dag het nieuws bekijken in de wereld, dan gebeurt daar van alles. En heel veel nieuws is niet positief te noemen. Natuurgeweld, oorlogsdreigingen, economische problemen en natuurlijk de gevolgen van de wereldwijde pandemie. Zulk nieuws zou je bijna somber van worden. Wat is het dan geweldig dat we vandaag zo'n mooi en bijzonder nieuws mogen brengen. Nieuws van hoop, nieuws van licht in een donkere wereld. Een nieuwe Bijbelvertaling om de Bijbel dicht bij mensen te brengen. Een vertaling die betrouwbaar en makkelijk te lezen is. Het NBG heeft een lange geschiedenis met Suriname. Bijzonder is, in 1966 hebben zij 1000 Nederlandse gulden als gift beschikbaar gesteld voor de oprichting van het Surinaams Bijbelgenootschap. Maar het NBG heeft veel meer gedaan. Zij hebben zo de tekst van haar Nederlandse Bijbels beschikbaar gesteld
om die zelf te laten drukken tegen een lagere prijs, zodat de Bijbels betaalbaar blijven voor de bevolking van Suriname. Voorbeelden zijn de NBG 51, de Bijbel in gewone taal, en nu ook de NBV 21. De afgelopen jaren heeft dit ook geresulteerd in een zeer prettige en warme samenwerking tussen het NBG en SBG. Een samenwerking die de band laat zien van de liefde van de Heere Jezus onder elkaar. De liefde voor Gods woord en de wens om dat ook te verspreiden. Zo zijn er verschillende projecten die het NBG in Suriname, maar ook in Guyana, waar het SBG ook een kantoor heeft, ondersteunt. Het Surinaams Bijbelgenootschap zal vandaag in samenwerking met het NBG in deze plechtige bijeenkomst de NBV 21 presenteren aan het Surinaamse volk. De NBV 21 is een goede en waardige opvolger van de NBG 51, die we in Suriname nog veel gebruiken. Ik wil allereerst iedereen danken die een bijdrage heeft geleverd aan deze vertaling. In het bijzonder het Nederlands en Vlaamse Bijbelgenootschap. Verder wil ik de Surinaamse samenleving alvast feliciteren met deze geweldige prestatie. Mogen God u allen van harte zegenen. Ja, u mag applaudisseren hoor. We hebben echt een Surinaamse viering. Trouwens, u hebt het bij de samenzang al gemerkt. En u zult het ook in het vervolg van het programma zien dat werkelijk moet Dienstranang. Want ik mag u uitnodigen om naar enkele optredens te kijken. En het eerste optreden is een Awassa-dans. En we nodigen uit Safira Abeni en haar danspartner voor deze Awassa-dans. En de titel van de dans is Dadang Angamaifa na Wanda Danamo Wiabi. En dat betekent zoiets in het Nederlands als Adam en Eva. We hebben maar één vader. Safira en haar danspartner. Away.
Heel hartelijk dank, zusters, voor deze voordracht, deze dans vanuit Adam en Eva en het feit dat we maar één Vader hebben, één God. Volgend optreden is getiteld, en die titel denk ik zal het al een beetje vertellen, Yeshuka Darbar. Ik hoop dat ik het goed heb uitgesproken. Het is een hele verzoeking om hier te staan, om in alle talen te spreken. Yeshuka Darbar. En het is een Hunestaanse dans, zoals u dat al zal vermoeden. En wij nodigen uit, let u op, zuster Charita Overman. De betekenis van Yeshuka Darbar is in het huis van Jezus.
We mogen dan wel een Nederlandse Bijbel erbij hebben, maar het evangelie wordt hier in alle talen gepredikt. Dat is geweldig. We nodigen Ruth Susanti uit om voor ons de derde schriftlezing te doen uit deze nieuwe vertaling. En we hopen dat u al een beetje die feeling begint te krijgen hoe de teksten in deze nieuwe vertaling klinken. Ze leest uit het boek Ruth, daarvan hoofdstuk 1 en de versen 16 tot en met 18. Maar Ruth antwoordde: vraag me toch niet langer u te verlaten en terug te gaan, weg van u. Waar u gaat, zal ik gaan. Waar u slaapt, zal ik slapen. Uw volk is mijn volk en uw God is mijn God. Waar u sterft, zal ik ook sterven en daar zal ik begraven worden. Alleen de dood zal mij van u scheiden. En anders mag de Heer met mij doen wat hij wil. Naomi zag dat Ruth vastbesloten was om met haar mee te gaan en drong niet langer aan. Dankjewel, zuster Ruth. Het Nederlands Bijbelgenootschap heeft heel veel werk verzet om deze vertaling mogelijk te maken. Mag ik uitnodigen de directeur van het Nederlands Bijbelgenootschap, Dr. Riewert Buitenwerf, om ons te spreken. Broeders en zusters, de samenwerking tussen het Bijbelgenootschap van Suriname en dat in Nederland heeft al een lange geschiedenis. De voorzitter noemde dat zojuist al eventjes. Maar de laatste jaren hebben we het contact nog versterkt. Er is veel werk te doen voor de Bijbel in Suriname. Vertalingen voor de verschillende talen die het land kent. Bijbelverspreidingsprojecten in het binnenland, in gevangenissen voor vluchtelingen, materialen voor bijbelstudie, voor opvoeding van de kinderen met de Bijbel. En wij delen natuurlijk ook de Nederlandse taal. En dat maakt samenwerking een stuk makkelijker en ook wel heel logisch om te doen. We hebben de laatste jaren veel samen kunnen doen en kunnen bereiken. En dat willen we ook de komende jaren heel graag continueren. En het is daarom dat broeder Paul Dodd Jr., de meeste van u wel bekend hier, en ik samen zijn afgereisd naar Suriname om dit prachtige moment samen met u mee te maken. Wat een voorrecht om na de introductie in Nederland hier de presentatie en de inwijding van de NBV 21 in Paramaribo mee te mogen maken. Ik mag u vanavond in het kort iets vertellen over die NBV 21. Waarom is deze nieuwe vertaling in het Nederlands eigenlijk nodig? En ik neem u even mee terug naar het begin van de jaren 90 van de vorige eeuw. In de Nederlandse kerken werd op dat moment meestal de NBG 51 vertaling gelezen, zeker in de protestantse en evangelische kerken. Maar de kerken merkten steeds meer dat de NBG 51 oud aan het worden was. De vertaling was goed en de vertaling is goed, maar de taal verouderde meer en meer. Wie van de jongere generaties begrijpt nog begrippen als maagschap, als uitspansel des hemels en het voortbrengsel van des mensen hart? Het is trouwens helemaal niet gek dat dat soort woorden gebruikt worden in de NBG 51, want het is al bijna 100 jaar geleden dat men begon met het vertalen van de NBG 51. Dus die delen van die vertaling zijn al bijna 100 jaar oud. En die kerken zeiden tegen het Bijbelgenootschap: het is tijd geworden voor een nieuwe vertaling
van de Bijbel in goedlopend, modern Nederlands, zodat in de kerk en thuis Gods woord weer zou klinken in de taal van het hart. Nou, het MBG ging met deze opdracht aan de slag. Een team vertalers, meelezers en supervisoren uit meer dan 20 verschillende kerken, verschillende denominaties, maakten de nieuwe Bijbelvertaling die verscheen in 2004. Veel kerken omarmden die nieuwe vertaling, al was er ook wel kritiek. Het Nederlands van de vertaling was precies zoals de kerken het hadden gehoopt. Maar, zo zeiden ze, de vertaling is inhoudelijk soms wel wat ver afgeweken van de vertrouwde interpretaties van bijvoorbeeld de MBG 51. En ook speelde een rol dat die MBV uit 2004 geen eerbiedshoofdletters had, als verwezen werd met hij of hem naar God en Jezus. Ook hier in Suriname is de MBV gepresenteerd, maar het was voor Suriname toen, denk ik, een belangrijke reden om de MBV voorlopig slechts mondjesmaat te gaan gebruiken. Nu was het zo dat het MBG direct bij verschijning had gezegd: we brengen deze vertaling nu uit, maar we vragen aan alle lezers ook, wie iets wil sturen naar ons, stuur uw opmerkingen, want we gaan deze vertaling nog een keertje verbeteren. Nou, dat hebben we geweten. Er kwamen duizenden brieven binnen met allemaal suggesties voor verbetering. En veel van die brieven hadden te maken met de punten die ik u noemde. Eerbiedshoofdletters, met nauwkeurigheid van de vertaling, met concordantie van de vertaling, onnodige invulling. En op al die punten is de vertaling nu verbeterd. De MBV 21 is de kerkbijbel geworden waar de kerken eigenlijk begin jaren 90 om vroegen. Gods woord vertaald in het Nederlands van nu, maar tegelijkertijd voldoende aansluitend bij de Bijbeltraditie die we allemaal delen en kennen. En wat nou zo mooi is van deze versie die hier zo mooi voor mij staat, als Nederlandstalige landen hebben we er ook samen aan gewerkt. Ook uit Suriname zijn reacties gekomen. Ook Surinaamse meelezers hebben teksten gelezen en reacties gegeven toen we bezig waren met het verbeteren van de vertaling. Ik hoop en ik bid dat de MBV 21 ook hier in Suriname tot zegen zal mogen zijn. Dat kerken de vertaling een kans zullen geven. Juist ook om te zorgen dat jongere generaties de Bijbel blijven lezen. Geïnspireerd raken in hun leven en hun leven gaan met God. En dat de MBV 21 zal helpen bij evangelisatie. Ik hoop ook dat de MBV 21 de harten zal raken van mensen die al lang en veel in de Bijbel lezen. Want het is ook mijn eigen ervaring, het is een prachtige ervaring om Gods woord in een nieuwe vertaling te lezen. En soms teksten weer in een heel ander licht te zien. De MBV 21 is in Suriname aangekomen. Hij staat hier. Maar Gods woord gaat pas leven als we het boek open doen. En de woorden tot ons nemen. En dat wens ik ons allen toe. Dank u voor uw aandacht. Dank aan dokter Buitenwerf. We gaan naar het laatste optreden voor vanavond kijken. En het heeft als titel Ngendel Gusti. Ngendel Gusti. En dat betekent vasthouden aan God. Het is een Javaanse dans en het wordt gebracht door de vrouwendansgroep van de gemeente Eagle Wings Ministries International.
Lieve zusters van Eagle Wings Ministries, dank u wel dat u ons ook hiermee wilde zegenen en ons wilde bemoedigen om vast te houden aan God. De laatste schriftlezing is gehaald uit het boek Romeinen, het Nieuwe Testament. En we lezen daaruit hoofdstuk 8, Romeinen hoofdstuk 8, vers 31 tot en met 39. Ruud Susanti. Romeinen hoofdstuk 8. Wat moeten wij hier verder over zeggen? Als God voor ons is, wie kan dan tegen ons zijn? Zal Hij, die zijn Zoon niet heeft gespaard, maar Hem omwille van ons allen heeft prijsgegeven, ons dan met Hem ook niet alles schenken? Wie zal Gods uitverkorenen aanklagen? God zelf spreekt hen vrij. Wie zal hen veroordelen? Christus Jezus, die gestorven is, meer nog, die is opgewekt, zit aan de rechterhand van God en pleit voor ons. Wat zal ons scheiden van de liefde van Christus? Tegenspoed, ellende of vervolging, honger of armoede, gevaar of het zwart? Er staat geschreven: om u worden wij dag na dag gedood en afgevoerd als schapen voor de slacht. Maar wij zegevieren in dit alles
glansrijk. Dankzij Hem die ons zijn liefde heeft bewezen. Ik ben ervan overtuigd dat dood nog leven, engelen, nog machten, nog krachten, heden, nog toekomst, hoogte, nog diepte, of wat er ook maar in de schepping is, ons zal kunnen scheiden van de liefde van God, die Hij ons bewezen heeft in Christus Jezus, onze Heer. We gaan naar een toespraak en dat is dan de laatste voor vanavond. En die wordt gedaan door de president van de Republiek, Zijn Excellentie Chandrika Prasad Santokhi. Excellentie, mag ik u uitnodigen? Dank u wel. Dank u wel, broeder, in de wonderbare naam van Heer Jezus. Mag je allemaal groeten, broeders en zusters, als voorzitter van de stichting Bijbelgenootschap Suriname en bestuursleden, als de directeur van Nederlands Bijbelgenootschap. Allen hier aanwezig voor een zeer belangrijke gebeurtenis, ontwikkeling, waar we vandaag getuigen mogen zijn van de nieuwe vertaling van de Bijbel 2021. En ik heb geluisterd naar de uitleg van de directeur van het Nederlandse Bijbelgenootschap, hoe het gegaan is. En dat er een proces is geweest van enkele jaren met betrokkenheid van velen uit vele landen, maar ook dat Suriname daarbij genoemd wordt. Zeker de Nederlands sprekende landen, om te komen tot een vertaling die betere ingang geeft naar alle personen, in het bijzonder christelijke gemeenschap, maar in het bijzonder de jongeren, die soms moeilijke woorden niet begrijpen. En dat is de kracht achter de nieuwe vertaling. Het dichter bij het volk brengen van het woord van God. En de Bijbel is meer dan datgene wat erin staat. De Bijbel brengt de verbinding tot stand tussen de gelovigen en de Schepper. De Bijbel brengt elke dag veel hoop bij mensen. Mensen die hoop dreigen te verliezen door allerlei ontwikkelingen, waar mensen soms het niet begrijpen, waarom iets gebeurt in zijn of haar leven, waarom iets gebeurt in de omgeving of in het land. En de Bijbel is daar om hoop te geven aan velen, om geloof te hebben dat het goed komt. De Bijbel is ook de anker van ons allemaal in ons leven, dat het zekerheid biedt. Er zijn zoveel ontwikkelingen die plaatsvinden, er zijn zoveel onzekere momenten, maar één
één ding geeft jou zekerheid, dat is jouw anker. Dat is de Bijbel. En daarom is het een heugelijk moment dat ook zo ingeleid wordt met cultureel optreden. Met plezier. Omdat onze schepper een schepper is die graag blije mensen wil zien. En dat heeft u prachtig gedaan. Maar u heeft nog uitdagingen. Want u heeft de Bijbel ook vertaald in vele talen. Om het toegankelijk te maken en bereikbaar te maken voor alle doelgroepen in Suriname. En ook daar zullen er soms woorden zijn die mensen niet begrijpen. Dus voorzitter, ook daar gaat u in Suriname heel wat reacties krijgen om bepaalde woorden anders te gaan formuleren. En het blijft een uitdaging. Maar hiermee geeft u ook aan dat ook de Bijbel een dynamiek heeft. Dat ook de Bijbel die kracht nodig heeft van ons mensen. Om daar waar mensen het beter kunnen begrijpen, dat u dat ook meeneemt. En dat hebben we gezien met Jezus Christus. Was een eenvoudig mens. Nederig tussen de mensen. Sprak de taal van de mensen. Sprak de taal van de eenvoudige mensen. En dat is wat we willen. Die eenvoudigheid in die boodschap. En dat is de bijzondere betekenis van de nieuwe vertaling. Met de nieuwe vertaling brengt u het woord op een eenvoudige wijze. Waardoor velen de boodschap van de Bijbel tot de diepste van hun hart kunnen nemen. Ik ben president. Maar ik ben bijzonder blij dat ik de Bijbel heel vroeg heb leren kennen. Jongste kind uit een gezin van 9 kinderen. En alle kinderen, ja, dat was toen de tijd. Als je goed onderwijs wilde hebben, moest je naar de stad, naar het internaat. Daar was Rajpur. En ik bleef altijd achter thuis als kleinkind. Maar zij lieten ook altijd het woord van God achter thuis. Waardoor ik heel vroeg kennis nam van het woord van God. En dat gaat mijn verdere leven ook beïnvloeden. Als u nu in mijn auto gaat, gaat u de Bijbel zien. Op mijn bureau gaat u de Bijbel zien. En ik word wakker, het eerste wat ik lees zijn de dagteksten. En die krijg ik op tijd. En dat doe ik al jaren. Ik heb ook een geestelijk adviseur, Harold Pulto. En wij starten de week elke maandag met gebed. Waar meerdere broeders en zusters komen. En niet alleen de Bijbelse teksten voorlezen en bidden, maar ook uitleg geven wat het betekent. En wat het met name betekent voor de president die het land leidt. En heel vaak vragen ze ook aan mij van president, wat is uw wens vandaag? Het zijn moeilijke vragen. En tot nog toe heb ik als antwoord gegeven. Laten we ook bidden voor het volk. Dat ze ook begrijpen waarmee wij bezig zijn. Dat ze ook onze hervormingen gaan begrijpen. Dat ze ook ons beleid gaan volgen. Want ook ik heb het gevoel dat ondanks het harde werken, dat wij niet begrepen worden. Dus vandaag met de uitleg
Waarom de nieuwe vertaling van de Bijbel? Misschien moeten wij ook als regering ons beleid om boodschap beter gaan vertalen in een eenvoudige wijze voor die samenleving. Dat neem ik mee. En dat gaat zeker bijdragen. Maar broeders en zusters, met vandaag de presentatie van de nieuwe Bijbelse vertaling heb ik meer geloof dat het woord van God iedere burger zal bereiken. En dat de Bijbel een leidraad zal zijn in ons leven. Metgezel zal zijn in ons leven. Dat ons tot elkaar brengt op moeilijke momenten. Dat samenhorigheid mag vergroten. En dat we allemaal Gods kinderen zijn. We hebben net gezien, uiterlijk kunnen we misschien verschillen in onze culturele dracht, in onze taal, maar we zijn allemaal kinderen van God. Geschapen naar zijn beeld. En dat u ook met uw Bijbel bijdraagt aan die versterking van de natie Suriname. Die wij moeten koesteren, die we moeten beschermen, die we ook nodig hebben. Abrum Tijari, dat is onze kracht. En dat we dat verder gaan laten groeien en bloeien. En dat daarmee het woord van de Bijbel nog sterker tot uiting zal komen. Ik ga afsluiten. Ik ben geen persoon die veel tijd heeft om naar televisie te kijken. Die tijd heb ik niet. Maar altijd voordat ik ga slapen, dan stap ik even. Soms heel laat. En ik zag een film, het was een oorlogsfilm. Volgens mij was de titel My Bible. En ik keek ernaar. En daar was Amerika in oorlog met Japan. En alle jonge mensen werden opgeroepen om te strijden. Oorlog te gaan voeren. En heel wat jonge mensen, jonge mannen gingen zich aanmelden. En daar meldde een trotse Amerikaan chauvinist zich aan. Nationalist, ik ga ook voor mijn vaderland vechten. Allemaal meegegaan in die selectie. En toen kwam die eerste oefening. En iedereen moest een wapen dragen. En hij weigerde om een wapen te accepteren. Omdat het indruiste tegen zijn geloof. En dat probeerde hij constant uit te leggen. Als zijn commandant en als zijn collega's. En het werd hem niet in dank afgenomen. Het enige wat hij zei, ik heb mijn wapen en dat is my Bible. En die neem ik overal mee. Het is een hele rechtszaak, een film van een echt gebeurd verhaal tijdens oorlog. Uiteindelijk is het een hele rechtszaak geworden. En uiteindelijk heeft die krijgsraad beslist, ja, hij maakt aanspraak conform de Amerikaanse grondwet op gewetensbezwaar. En hij mag dienen. Misschien niet als vechter, maar als hospik. En zo is hij gaan strijden als hospik met zijn Rode Kruis. En hij heeft deelgenomen. En hij zegt op een gegeven moment, een zware oorlog en gevecht, waar hij zoveel mensenleven moest redden, dat in ieder geval niemand zijn leven heeft genomen, maar hij heeft wel zoveel levens gered. Waardoor in ieder geval en constant zijn Bijbel lezen voor alle soldaten en uitleggen. En daarmee gaf hij kracht aan het leven. Daarmee gaf hij moed. Daarmee gaf hij hoop.
Broeders en zusters, dat is de kracht van Bijbel. Geloof, hoop en liefde. De weg, de waarheid en het leven. Mag ik feliciteren met vandaag de officiële uitgifte van de nieuwe vertaling van de Bijbel 2021 in Suriname. God bless you. Thank you. Excellentie, bedankt voor uw bemoediging en ook voor de felicitaties. En dan is het moment aangebroken waarop wij deze nieuwe Bijbelvertaling officieel gaan inwijden. En we zullen dat doen door 3 voorgangers uit te nodigen die namens de totale kerk van Jezus Christus hier in Suriname gaan bidden. Hiervoor, u ziet het groot exemplaar van de NBV 21 hier. En ik zal dus de voorgangers naar voren roepen. En die zullen allemaal middels gebed deze vertaling zegenen, de Heer aanroepen hierover. En op die manier zullen wij deze vertaling inwijden. Namens de totale kerk van Jezus Christus in Suriname. Mag ik uitnodigen Pater Guillaume Bouyayin van de Rooms-Katholieke Kerk. U kunt naar voren komen en hier staan bij de tafel. Prezes Desiree Peerwijk van de Evangelische Broedergemeente in Suriname. En apostel Carlo Misikaba van Volle Evangelie in Suriname. Aan deze senior voorgangers zullen wij allemaal een microfoon geven en dan zullen zij ons leiden in gebed. Misschien kunnen we beginnen bij broeder Prezes. Laat ons bidden. Hemelse Vader, we danken u dat u ons bij elkaar hebt gebracht om te vieren de totstandkoming van de verbeterde versie van de nieuwe Bijbel van de 21ste eeuw. Uw woord is de grond van alles wat bestaat. Door uw woord is de wereld tot zijn aanzijn geroepen. En heel onze geschiedenis is erdoor bepaald. Uw woord ontvouwt uw gedachten van liefde en hoop en verbindt mensen tezamen in een liefdevolle gemeenschap. Door uw woord spreekt u tot ons en zegent u ons. Uw woord is een lamp voor onze voet en een licht op onze pad. Uw woord is levend en krachtig en scherper dan enig tweesnijdend zwaard, een machtig wapen in de geestelijke strijd. Wij bidden om uw zegen over deze nieuwe vertaling, dat vele levens hierdoor geïnspireerd mogen worden en geloof opgewekt in de harten, tot troost en zegen voor hen die uw woord ontvangen. Wij bidden dat deze nieuwe versie zijn weg zal vinden in ieder huis. En dat uw woord een centrale plek krijgt in het gezinsleven. Dat het gelezen wordt en mag doordringen tot verlossing en verlichting van ieders hart. Wij bidden dat uw woord zo bewaard mag blijven en doorverteld worden van mond tot mond. Wij danken u voor allen die zich hebben ingespannen. Het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap, het Surinaams Bijbelgenootschap, alle kerken
en elk individu voor de totstandkoming van dit prachtig stuk werk. Allen die hebben bijgedragen om uw woord verstaanbaar te maken voor de mens van deze tijd, ongeacht ras en cultuur. Wij bidden dat zoals de regen en de sneeuw van de hemel neerdaalt en daarheen niet wederkeert, maar de aarde eerst doorvochtigt en haar vruchtbaar maakt en haar doet spruiten en de zaad geeft aan de zaaier en brood aan de eter, dat evenzo uw woord niet ledig tot u zal terugkeren, maar zal doen wat u behaagt. En dat volbrengen waartoe u het zendt. In Jezus' naam. Amen. Gemeente, mag ik u vragen om te gaan staan als wij verder bidden? Gezegend zij uw naam, o Heer, onze God. U bent de oorsprong en bron van elke zegen. U hebt uzelf op vele en diverse manieren aan de menselijke schepping geopenbaard. Onze herinnering aan uw openbaring wordt bewaard en vereerd in de Bijbel. Kijk met vreugde naar ons vandaag, terwijl wij onze toewijding hernieuwen om deze nieuwe Bijbelvertaling tot ons te nemen, te lezen en te gedenken, u te gedenken in de verhalen van onze redding. Help ons uw wijsheid in ons op te nemen en uw geïnspireerde waarheid te leven. Moedig ons aan met de hulp van de Heilige Geest om deze heilige geschriften te gebruiken voor ons gebed en inspiratie, voor de toename van ons eigen geloof en toewijding en voor de opbouw van uw koninkrijk. Mogen wij door uw woord worden veranderd in de gelijkenis van Christus, uw Zoon, die voor eeuwig en altijd met u leeft en regeert. Amen. Vader in de hemel, we komen tot u in de naam van Jezus, onze Heer, die voor ons gekruisigd is, die is opgestaan uit de dood en hij leeft tot in eeuwigheid. De naam van de koning van alle koningen, van alle oversten der aarde, de Heer die regeert over al wat leeft. De Heer voor wie elke knie zal buigen en elke tong zal belijden dat u bent Heer. Als wij vanavond komen, dan zijn we heel nederig in ons hart, o God, om dit gegeven woord van u, Heer, aan u op te dragen. Vader mijn God, ik bid in de naam van Jezus, al zijn we misschien niet helemaal eens met alle woordkeuze, Heer mijn God, maar dat de boodschap van de Bijbel, uw woord aan de mensheid, dat het hetzelfde zal zijn. Want u bent niet veranderd bij de eerste, niet en niet in eeuwigheid. Laat uw woord, mijn God, Heer, die goddelijke kracht, dat goddelijke leven, dat goddelijke impact zal blijven uitstralen in die wonderbare naam van Jezus. Ik bid dat de Heilige Geest zal zweven in dit woord, zal als kuikentje, als eieren, kuikentjes zal uitbroeden. Dat terwijl mensen dit woord in handen zullen nemen, dat zij u zullen ontdekken, o God. Jezus, dat zij u zullen zien en dat zij zullen buigen voor u en dat zij hun zonde belijden. Vader, we leggen uw woord in uw hand. O God, uw woord dat een licht is voor onze voet en een lamp op onze pad. Ik bid u, o God, laat uw woord blijven. Laat het niet inboeten in kwaliteit. Vader, ik bid dat de Heilige Geest ons bijstaat. In de naam van Jezus. Ik bid dat u de vertalers helpt. Oh mijn God, wanneer ze zo bezig gaan zijn om het verder te perfectioneren. De juiste woorden.
Vader in de hemel, ik wil u danken. In den beginnen was het woord. En het woord was bij God. En het woord was God. En zonder dit woord is geen ding geworden dat geworden is. Jezus Christus is het vlees geworden woord. Vader, ik bid in de naam van Jezus. Heer, zoals er licht was in dat woord, dat levend woord. Dat licht zal schijnen vanuit uw woord. In die wonderbare naam van Jezus. En zoals apostel Paulus ons oproept. Mijn God, om het woord van u te geven aan mensen die in staat zullen zijn het verder te geven. Dat het woord van u, dat we rekening mee houden, het bestemd is om te corrigeren, om op te voeden en te versterken, zodat wij goede dienaren van u zullen zijn en anderen kunnen maken tot dienaren van u. Ik wil u bedanken, Vader, voor dit prachtige geschenk. Heer, dat wij dit mogen meemaken, een nieuwe vertaling. En dat de boodschap en de impact hetzelfde kan blijven in Jezus' naam. Vader, mij is ook gevraagd te bidden in elkaars. We papa, tata in de hemel, en ke okanisi loweman pansu piking. Gadu, we potja wotu fiyu aidiana. Tata donai, samawi, dat je pak se we so afasi. Maar lobby for you giwi and I can you got you biggie you makti you whitey now I think you papa you hemo alatasani papa we polonga you we polonga you wo to we basa wo to for you and we walk out the mantle for wo to for you papa take aba and your name for Jesus poti belesi yengadu me begi a Messias bless for you for belesi wala fear Chao guainya Beneland, Tapanaudi liba sa Makaliba, Matawai liba, Quinti liba, Gadu adengi, Masa Gadu ini wampesha ya Beneland, meka wotu fiu sa rutu, en asa goinke wangambong, en cha frochtu, en yan ninfu masa Jesus. We gigantangi, Papa, we love you, we praise you, and so we gigantangi, that you can take a wotu bakainiana, and pocheng, en den keliki, joko broik den wotu ya, masa Jesus, dat hij de sagena voluku, de sagena de libisama, de sagena galanti, en ja neng fu Jesus. We begin dat je sa fende pesi, guanyara kera anya assemblee, ala sama, en Jesus wondu neng, gantangi fi papa, en ja neng fu Jesus. Amen. Eerwaarde broeders, dank u wel. U mag plaatsnemen. En wij zingen met elkaar, geluidsman die helpt ons hier. Wij zingen met elkaar. Mi kondre tru, mi lobby you. Mi kondre tu, mi lobby you, you more do nami I down for you, mi sukuru ya o krimusuan apisi doti
Dank u wel. Het eerste exemplaar van deze nieuwe vertaling willen wij gaan aanbieden aan het staatshoofd. En ik wil uitnodigen de directeur van het Surinaams Bijbelgenootschap, broeder Ernie van Axel, en de directeur van het Nederlands Bijbelgenootschap, broeder Riewert Buitenwerf, die de overhandiging zullen doen namens de Bijbelgenootschappen. Dit is het eerste exemplaar aan ons staatshoofd. Excellentie, mag ik u uitnodigen. Terwijl de foto's worden genomen, wil ik u meedelen dat ons staatshoofd een volgende verplichting heeft. Wij zullen hem verontschuldigen. We zijn heel dankbaar, excellentie, dat u in ons midden was. En we gaan het staatshoofd ook de gelegenheid geven om ons te verlaten. Mag ik u uitnodigen daarbij op te staan? Enkele andere exemplaren zullen wij aan verschillende personen overhandigen. We beginnen met de vertegenwoordigers, overige vertegenwoordigers van de Surinaamse regering en overheid. En ik mag dan uitnodigen de volgende personen om naar voren te komen namens de regering. We nodigen uit de heer Stanley Suropawiro, hoofd religieuze aangelegenheden van het ministerie van Binnenlandse Zaken. Mag ik u uitnodigen? Mag ik de minister van Economische Zaken uitnodigen, Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie. Mevrouw Saskia Walde, mag ik u uitnodigen om ook een Bijbel in ontvangst te nemen. Het is ook voor ons een genoegen om u ook een exemplaar aan te bieden van deze NBV 21. We weten dat het Gods woord u elke dag sterkt en leiding geeft. En we bidden dat bij het lezen van de nieuwe Bijbelvertaling u ook weer elke dag mag putten en kracht eruit mag halen. En bij het nemen van besluiten u ook laat leiden door Gods woord. God zegen u. Gods woord is een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. Ik weet niet hoe het in dit vertaald is, maar dat is het in ieder geval. Dank u wel. Dank u wel. En dan willen we de overhandiging doen aan de bestuursleden van het Surinaams Bijbelgenootschap. Mag ik naar voren uitnodigen de voorzitter, broeder Patrick Tang, en de overige lieden, zuster Clarisse Pawiro Nadi, broeder Theo Snow, zuster Rida Tower, zuster Rugama de Jonge. Bestuur van het Surinaams Bijbelgenootschap. Aanbieden. En ik weet dat Gods woord ook elke dag voor u een leidraad is. Alsjeblieft. Ook voor u.
alsjeblieft een exemplaar. Theo, ook namens de Bijbelgenootschap alsjeblieft. Zuster Rega, heel veel kracht en wijsheid bij het besturen van het Bijbelgenootschap. Dankjewel. Dit is het bestuur die samen met het team van het Bijbelgenootschap de verspreiding van deze nieuwe vertaling in ons land zal coördineren. En dan zijn er verschillende vertegenwoordigers van diverse christelijke kerken in Suriname, aan wie wij ook officieel een exemplaar willen aanbieden, want zij vertegenwoordigen de verschillende bedieningen en ministries, kerken die hiermee gaan werken. We zullen ze in verschillende groepen naar voren laten komen, zodat het niet te druk is hier. En de eerste groep die ik uitnodig, Pater Guillaume Huayin van de Rooms-Katholieke Kerk. Mag ik ook uitnodigen bisschop John Kent van de Evangelische Broedergemeente. Mag ik uitnodigen prezes Desiree Peerwijk van de Evangelische Broedergemeente. Mag ik ook uitnodigen apostel Carlo Misikaba van de Vereniging van Volle Evangeliegemeenten in Suriname. Mag ik ook uitnodigen broeder Harold Poelto. Die is adviseur van de president op het gebied van geestelijke zaken. MBV 21, dit is het exemplaar met deuterocanonieke boeken, zoals in de Rooms-Katholieke Kerk ook gebruikt worden. Veel zegen. U veel zegen gewenst in uw werk en met deze Bijbel hoop ik dat uw werk verder gezegend kan worden. God zegen gewenst met het gebruik van het woord van God. Zeker gewenst bij het gebruik van deze Bijbel in uw kerk. Ook voor u een nieuwe Bijbelvertaling 21 en God zegen gewenst in uw werk. Eerwaarde voorgangers, dank u wel. U mag plaatsnemen. De volgende groep voorgangers die wij willen uitnodigen, die mag hier voorop komen staan, want hier is de ruimte een beetje klein en zijn we misschien een beetje dichtbij op elkaar, dus je kunt hier voorop ruim staan. Mag ik uitnodigen pastor Philomeen Mangal, pastor Irvin Sintien, pastor Philomeen Mangal van de Church of the Living God International Suriname, pastor Irvin Sintien van Assemblies of God, Gemeenten Gods in Suriname, apostel Asoinda Habo van gemeente Winnie. Mag ik u uitnodigen, apostel dominee Lucia Anches van de Grote Stadskerk, zuster Lucia Breveld, dominee, de gemeente die gastheer is. Dominee Dave Pavironadi van de Duchawachana gemeente, van de Evangelische Broedergemeente. Namens het Bijbelgenootschap voor u een exemplaar van de MBV 21 en dat deze tot zegen mag zijn. Ook voor u namens het Bijbelgenootschap een exemplaar van de MBV 21 en zegen gewenst in uw werk. Ook voor u een exemplaar van de MBV 21 een zegen gewenst. Graag bied ik ook u namens het Bijbelgenootschap een exemplaar van de MBV 21 aan. U bied ik graag namens het Bijbelgenootschap de MBV 21 aan. Zegen.
Dank u wel, eerwaarde voorgangers. En de laatste groep voorgangers die wij willen uitnodigen. Daarin dominee Lloyd Ginge van de Wesleyaanse gemeente. Pastor Edward Blakman van de Zevende-dags Adventisten in Suriname. Broeder Iwan Oron van Evangelisch Centrum Suriname. Apostel Iwan Oron. Pastor Lloyd Gilson van gemeente Stromen van Kracht. Pastor Joshua Waakzaam van gemeente Gado Genade. En broeder Eduard Akuba van de Vergadering van Gelovigen. U mag hier voorop staan. En mag ik dan uitnodigen vertegenwoordiger van het Bijbelgenootschap om de overhandiging te doen. God zegen gewenst met deze nieuwe Bijbelvertaling. Ook voor u God zegen gewenst met het woord van God. U bied ik namens het Bijbelgenootschap het woord van God in een nieuwe vertaling en ik wens u zegen. Graag bied ik ook naar u namens het Bijbelgenootschap de MBV 21 aan. Ik wens u zegen op uw werk. Graag bied ik ook u namens het Bijbelgenootschap de MBV 21 aan. Zegen op uw werk. Eerwaarde voorgangers, dank u wel. U mag plaatsnemen. En dan mag ik hier namens het Surinaams Bijbelgenootschap en het Nederlands Bijbelgenootschap. Ja, het Nederlands-Vlaams, ik moet volledig zijn. Het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap. U dank zeggen voor uw aanwezigheid. Dank u wel dat u wilde komen. En niet gewoon ons wilde ondersteunen, maar dit officieel moment voor de Bijbelverspreiding in Suriname mee te maken en ook inhoud te geven. We zijn dankbaar aan allen die hebben meegewerkt aan deze avond. Het team van het Surinaams Bijbelgenootschap, het volledig team. Er is heel veel voorbereiding geweest. Dank aan Anitri Houseband die ons heeft begeleid tijdens de samenzang en de hele muzikale begeleiding op zich heeft genomen. Nogmaals dank aan het Nederlands Bijbelgenootschap voor het harde werk, maar ook gewoon het helemaal hier naartoe komen en dit allemaal mogelijk te maken voor ons hier in Suriname en deze Bijbel eigenlijk aan te bieden, ook aan de Surinaamse samenleving, aan de gemeente hier in Suriname in het bijzonder. Voor het beschikbaar stellen van deze nieuwe Bijbelvertaling NBV 21. Dank aan allen van de gemeente Grote Stad die het hier mogelijk hebben gemaakt dat we hier konden zijn, te gast. Nogmaals dank. We willen met elkaar gaan bidden en ik wil daarvoor uitnodigen, het slotgebed, dominee Dave Pawironadi. Hij is vicepreses van de Evangelische Broedergemeente. Laat ons bidden. Vader in de hemel, we zeggen u dank, o Vader. Voor alles wat we vanavond hier mochten meemaken, Heer God.
We danken u dat wij mochten ervaren de aanwezigheid van uzelf door uw geest, Heer. Omdat wij hier bijeen vergaderd zijn in de naam van Jezus. En uw woord leert ons waar 2 of 3 bijeenkomen in de naam van Jezus. Dat u zelf in ons midden bent. Dank u hoe gij door uw geest de avond hebt willen leiden, Heer. Dank u voor het bijzonder en groot moment, Vader. Dat wij dit woord van u mogen ontvangen, Heer, in die nieuwe vertaling. En dat dit woord van u in die nieuwe vertaling, Heer, mag uitgaan, Heer. Mag gepredikt worden, mag uitgelegd worden, daarover gebeden mag worden, o Heer God, in de taal welke is van deze tijd. Dank o Heer en God dat daardoor harten aangeraakt zullen worden, Heer. Dank u dat uw woord uitgaat om waarlijk te doen datgene waartoe u het uitzendt, Vader. Dank o Heer en God, Vader, dat het zal uiteenleggen, Heer. Want uw woord is niet als een tweesnijdend zwaard, dat scheidt been van merg. En dank u dat wij vanuit uw woord, Heer God, richting mogen ontvangen, leiding mogen ontvangen, kracht mogen ontvangen, raad mogen ontvangen, wijsheid mogen ontvangen, o Heer en God. Want in uw woord, o Heer, daar spreekt gij tot ons, Heer. Heer, we bidden dat wanneer uw woord gesproken zal worden vanuit deze nieuwe Bijbelvertaling, dat het woord uit mag gaan en uw geest het voorbereidend werk doet. Heer, dat ons verstand, ja, dat allen die dat zullen horen, hun verstand verlicht mag worden. Dat de harten toebereid zullen worden om uw woord te ontvangen, Heer God. En dat uw woord mag vinden ingang in de harten, in de levens van allen die dat zullen aanhoren. Want het geloof is uit het horen en het horen is naar het woord van u. Heer, u bent goed, u bent getrouw en zeer te prijzen, Vader. Dank u, Heer, voor dit bijzonder moment. Gaat u voort met uw werk, Heer, door het Nederlands en Vlaams Bijbelgenootschap, door het Surinaams Bijbelgenootschap, Heer. Zegen gij het werk dat zij verder doen. Zegen gij allen die met de leiding belast zijn in die organisaties. Met alle medewerkers, o Heer en God. Dat het werk van u, o Heer en God, mag gaan naar de mensen, Heer. In de taal die zij verstaan, die zij begrijpen. In de taal van het hart. Matur sewu kesuwun Gusti Pangeran. Mergo sampeyan becik banget. Matur sewu kesuwun Gusti sampeyan ngekeki awake dhewe tembungmu in vertaling anyar iki. Dank u daarvoor. Heer, we danken u dat uw Zoon, Heer, zijn woorden heeft uitgesproken. Dat die zijn vastgelegd geworden, Heer. Zo ook het gebed waarmee we dit samen zijn willen besluiten. Onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw koninkrijk komen, uw wil geschieden. Gelijk in de hemel, zo ook op de aarde. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boos. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in der eeuwigheid. Amen. En wanneer u terugkeert naar uw respectievelijke bestemmingen, gaat u dan met de zegen van de Heer. Ontvangt u de zegen. De Heere zegene u en hij behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en hij zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede.